U bent? Ik ben Erik van de Heuvel, secretaris van de stichting Mini Europa Run Zeeuws-Vlaanderen. En wat is Mini Europa Run? Mini Europa Run Zeeuws-Vlaanderen is een sponsor-estafetteloop waarbij de kinderen van de basisscholen groep 7, 8 en groep 1, 2 van het Zwin College geld bijeenlopen voor de stichting Europa Run. De stichting Europa Run besteedt het geld aan de palliatieve zorg van langdurig zieken. En met het opgebrachte geld ondersteunen ze hier met name ook de stichting Mascura, die een soort laatste wensvervulling doet voor langdurig zieken. Dus ze lopen via Aardenburg, Ede, Sluis, dan lopen ze richting Groede, Breskes, IJsendijken en dan komen ze weer terug in Oostburg. En de totale lengte is 70 kilometer. En wie doet er allemaal mee? Degenen die meedoen zijn dus de groepen 7 en 8 van het basisonderwijs uit de gemeente Sluis. En met name de scholen van de stichting SCOBA, die lopen mee. Er lopen ook nog wat andere scholen mee, onder andere één uit Hoek en de openbare basisscholen uit Breskes. En de klassen 1 en 2 van het Zwin College lopen mee. En hoeveel mensen doen er mee? Op het ogenblik zijn er ruim 500 leerlingen die dus onderweg zijn om 70 kilometer te lopen. En daarnaast zijn er nog zo'n beetje 250 begeleiders die de stoet begeleiden. Dat is een hele organisatie dus. Ja, het is een hele organisatie dit jaar. We zijn 2 jaar geleden begonnen met 20 teams en inmiddels zijn we 65 teams zijn er. Alleen maar leuk, want het brengt ten eerste meer op. En het enthousiasme van de leerlingen natuurlijk is enorm. En ze vinden het allemaal ontzettend leuk om mee te doen. Het is een hele happening en we proberen het zo leuk mogelijk te maken voor ze. En het weer speelt enorm mee dit jaar. We hebben ontzettend mooi weer. En het komt net terug vanaf de route. En we hebben ontzettend veel plezier. Het is één grote beestenboel. Waar zijn de eerste lopers op dit moment? De eerste lopers die zijn op dit moment tussen Hoofdplaat en IJsendijken lopen die. En de laatste die zijn ter hoogte van Zuid-Zanden. Dit is een Zwin College al, of niet? Kijk eens even aan hier, de jongens van de voetbalclub. Wat dat is mooi. Team nummer 61. Aha, de eerste van het Zwin College. Fantastisch jongens en net zo soepel. Jullie hebben constant op kop gelopen, hè? Ja. Dat heb ik wel gezien, want jullie kwamen overal als eerste binnen. Fantastisch. Nou, en wat gaan jullie nu doen? Feesten. Ah, goed zo, er wordt hier gefeest. Fantastisch. Kijk eens aan jongens, sprintje. Klasse, 1, 2, 3, 4, 5. Hoppakee. Hoppakee jongens, fantastisch. Jullie zijn als tweede binnen, weet je dat, van het Zwin? Oh. Nou, dit is toch wel even een topwandeling geweest vandaag. Alles goed gegaan? Ja. Ja? Geen, wat zeg je? We hadden een klapband, maar we hadden extra fiets. Had jij een klapband? Nee, wat? Oh, de fiets. Ik dacht dat jij een klapband had. Goed gedaan, jongen. Fantastisch. Yo! Eens even kijken wie we daar hebben. Goed zo, jongens. Zo te zien op van Zwin. En daar komen de volgende aan. Wat, nog veel meer. Kijk eens even. Hallo. Hartelijk welkom hier. Team nummer 63. En nummer 33. Hoe ging het? Ik vind dat jullie het goed gedaan hebben hoor. Bedankt. Hartstikke netjes. Mooi als vierde binnen van de Zwin. Dus fantastisch. En ook, ben je moe? Ja. Echt waar? Is je niet aangezien hoor. Ja Erik, daar komen ze. Kijk eens even. Gebroederlijk naast elkaar. Applaus. Voor de winnaressen en winnaars die nu binnenkomen. Team nummer 28. Goed zo. Sint-Bavo, de zandlopers. Hallo de zandlopers. Welkom dat jullie weer terug zijn. Met de begeleiders. Die hebben ze netjes even voor laten gaan. Fantastisch. Jonge dames, mag ik even een eerste reactie? Hoe gaat het? Goed. Ja hè? Wat goed dat jullie zo binnenkomen met z'n allen. Ja. Hadden jullie het afgesproken? Ja. Goed zo. Niks geen pijntjes? Ja. Wat dan? Knie. Knie? En jij Nee, dan? spierpijn. En spierpijn. Jij dan? Mijn enkel.
Maar je bent er wel. Dus het is allemaal goed gegaan. Ja. Gefeliciteerd dat jullie binnen zijn. Goed gedaan. En daar zijn ze, weer een team met winnaars. Fantastisch. En het is team nummer 1. Team nummer 1, jullie zijn als eerste gestart. Of niet? Zijn jullie team nummer 1? Hoe is het? Goed. Ja? Beetje moe? Ja. Moe maar voldaan, hè? En heb je last van de knieën of enkels? Goed zo. Nou, ook weer welkom. Dan komen de volgende ook al aan. Yo! Kijk eens, nog meer applaus. Voor het volgende team. En wat een snelheid. Alsof ze pas 1 kilometer gelopen hebben. Fantastisch. Team nummer 6. Team nummer 6 is ook binnen. En dan komt, kijk eens wat daar aankomt. Moet je eens even kijken, wat een goed tempo. Hier. Alsof ze toch helemaal niet gelopen hebben. Fantastisch. Hallo mannen. Mag ik even een reactie? Hoe is het? Goed. Nou, alsof jullie helemaal niet gelopen hebben. Dat is wel Jullie rennen als maloten, man. Oh, daar komen er nog weer. Oh, daar komen er eens binnen. Daar komen er eens binnen. Hey. Welkom. Nou, dan komen de volgende al aan. Ik wist alleen een nummer van het eerste team dat net binnenkwam. Applaus voor deze winnaars. Wat team zijn jullie? 35. Team nummer 35 hebben we binnen. Klas 1C van Anouk. Onder andere. Waar is Anouk? Anouk! Anouk! Kom eens hier mee, hoe is het? Hebben jullie het goed gedaan? Ja hoor. Ben je tevreden? Ja. Nou, iedereen is tevreden denk ik van jullie. Hebben het perfect gedaan. Niet moe? Een beetje. Nog een rondje? Nee, dat niet. Nee, toch niet? Nee. Jammer. Nou, geniet er lekker van. Goed gedaan. Welkom terug. Goed zo jongens! Hey! Welkom! Goed zo! Welk team hebben we hier? Oh, ik heb gelezen is voorbij. Team nummer 7. Team nummer 7. Monobolwerk. Hey! Hartelijk welkom! Goed gedaan jongens en meisjes! Fantastisch! En de begeleiders ook helemaal in de sfeer. Team nummer 21. De Sint-Bavo. Nou, dan komen de volgende aan. Daar komen de volgende aan. Applaus voor deze groep. Hey! Zo te zien van het Zwemcollege. Fantastisch. Team nummer 51. Team nummer 51. Hey Fabrice, hoe is het? Yo. Alles goed? Ja hoor. Oké, dan komen de volgende ook alweer aan. Hier, team nummer 40. Dat gaat niet dan wel heel erg snel. Bente, waar ben je? Bente! Hey Bente, hoe gaat het? Ja hè, jullie hebben het goed gedaan. Ja. Ben je tevreden? Ja. Geen problemen met knieën of enkels? Jawel, met de auto. Oh, maar jullie dan met de auto? Ja. Dus hebben jullie helemaal geen auto meer gehad de laatste kilometer? Ik ben een andere auto geregeld. Oké, dus wel extra kilometers gemaakt dan. Ja. Fantastisch. Fijn dat jullie er weer zijn. Goed gedaan. Ja, kijk eens. Zo moet het. Topfit. Teamnummer. Welk teamnummer hebben we hier? 8. Team nummer 8. Hey, team nummer 8. Wat is je nummer? Ja, jullie zijn van het zwem. Zijn jullie even kijken? Nee, dus jullie krijgen een medaille. Dit is OBS Breskens. Hoe gaat het? Leuk gaat? Ja. Gezellig met elkaar? En geen schade aan enkels of knieën? Nee. Oké, hartelijk welkom. Geniet ervan. Goed gedaan. In deze editie van de Mini Europa gaan we eens even kijken wat we hier allemaal hebben. Fantastisch. Team nummer 26. Ook een team van Sint-Bavo. Geweldig. En het volgende team komt eraan. Even de eerste reactie, hoe is het? Goed. Hoe heet je? Laurens. Hey Laurens, goed gegaan hè? Ja. Jullie hebben als een speer gelopen. Ja. Oh, dit is toch een kilometertje of 9 per persoon, weet je dat? Oh? En geen pijntjes? Wat? Geen pijntjes? Knieën, enkels? Ja, op het doen wij
Oké, goed zo. Oh, welkom terug. Dan komt de volgende groep al aan, jongens. Maak plaats. Hey, kijk eens. Team van de Sven, zo te zien. Team nummer 49. Hey, het volgende team is ook alweer binnen. Goed gedaan, jongens en meisjes. Welk teamnummer zijn jullie dan? Welk teamnummer zijn jullie? 36, oké. Hoe is het gegaan? Super. Ja, hè? Als een speer. Geweldig. En je kapsel zit nog net als vanmorgen. Daarom. Oh, dan is iedereen tevreden, toch? Geniet ervan. Goed gedaan. Oh, kijk eens. Nog meer. Hallo, welkom team nummer 45. Team nummer 45. Eens even kijken. Dit is klas 1H onder leiding van Evi. Daar komen de volgende. Yo! Hoe is het? Goed. Iedereen is tevreden, hè? Hoop het. Geen pijntjes? Ja, nee. Een beetje. Oh, maar dat geeft niet. Dat hoort erbij, hè? Dan mag ook wel eens je 70 kilometer gelopen hebben. De Sint-Peters de wegwijzer is hier binnen. Ja, welkom. Geniet ervan. En daar komt het volgende team aan. Welkom jongens. Hartstikke goed, kijk eens. Het lijken wel profs. Team nummer 48. Welkom jongens, hartstikke goed gedaan. Applaus. Kijk eens. Hoppakee. Vlaggen mee. Team nummer 25. Team nummer 25. De drieklank. Die zijn met z'n achter met de begeleiders. Hartelijk welkom. Kijk eens. Eensgezind. Met elkaar naar binnen. Goed gedaan. Fantastisch. Ook de begeleiders zonder fiets. Alles naar tevredenheid? Ja. Oké. Hoeveel kilometer heb je gelopen? 7. Ja, en ik denk dat jij wel een stuk of 10 gelopen hebt zo'n beetje, of niet? Ja. Nog eentje, hè? Nog een keer 70 kilometer. Ja, ja. Waren jullie nummer 31? Dat heb ik niet eens gezien. Ja. Dus welke school zijn jullie? 1 of 3. Ja, en team nummer 2 al van het leuk. Kijk eens aan, er komen er nog veel meer aan. We staan in de weg. We staan in de weg. Wie komt er nou net als laatste binnen, jongens? Welk team was er als laatste? Even kijken, hier. Team nummer 16. Team nummer 16. Dus even kijken, wie zijn er? De hoge plaat, Klaas Vaak. Oh, Klaas Vaak, maar zo slecht hebben jullie helemaal niet gelopen. En nog een team, team nummer 57. Het gaat nu toch wel heel hard. Jongens, even aan de kant bij start de finish, want ik kan de rest ook naar binnen. Waar is Klaas Vaak? Klaas Vaak, jullie zijn met Klaas Vaak, hè? Hoe gaat het? Goed. Mijn Klaas Vaak is al helemaal niet aan het lopen, maar jullie hebben hartstikke hard gelopen. Ja. Geen pijntjes? Helemaal niks? Goed zo. Nou, kijk, hup, en dat is het volgende team dan weer. Nou, een nummer. Hey! Welke? 15? Dan zijn jullie van Sint-Bavo. Ah, welkom. Goed gedaan of niet? Ja. Allemaal tevreden? Ja. Geen knietjespijn, enkelpijn? Soms. Ah, maar nu niet. Nee. Ah, goed zo. Jullie hebben een mooie medaille verdiend. Hartstikke goed gedaan. Welkom terug. En daar komt het volgende team al aan. Jongens, even weg bij start de finish. Want dan komen de volgende. Die willen ook even onder de finishvlag door. Hoppa, kijk eens. De jonge dames op kop. Geweldig. Team nummer 58. Kijk eens, hartstikke leuk. Team nummer 4. En toch wel een van de jongste, denk ik, zo te zien, die hier vandaag even meegeholpen hebben om die 15.000 euro bij elkaar te sprokkelen. Applaus! Goed zo! Met de vlag van de basisschool. Sint-Jozef, even de begeleider erbij. Hoe is het? Wat zeg je? Alles goed. Alles goed? De jongelui komen wel tevreden? En geen schade aan de fiets of aan de trappers? Ik kan net een nestje nemen. Er komt nog niet binnen. Wat is er gebeurd dan? Hoe is er een handout op? Wat is er gebeurd? Ik moest in de auto. Waarom? Oh, Oh, ik dacht dat je misschien pijn aan je knie of zo had. ja, ook. Oh, maar nu gaat het weer? Ik vind dat jullie hartstikke mooi binnen zijn gekomen en hartstikke goed hebben gelopen. Ja, geniet ervan. Fantastisch. Nou, dan komen de volgende aan. Oh, er staan er nog veel meer hier. Welk nummer hebben jullie? 14. Ja,
eensgezind. Allemaal in de rode hesjes. Zo te zien in basisschool. En het is spannend welk teamnummer het is. 23. Teamnummer 55. Teamnummer 55 van het swimcollege. EHBO. EHBO. Even reclame maken voor de EHBO. Kijk eens, hier met de bloemen. Het lijkt de avondvierdaagse wel, maar dan anders. Welkom. En de begeleiders ook met de bloemen. Kijk eens even. Team nummer 24. Het is gewoon feest bij jullie. Haha. De Berenburg. Met de begeleiders. Welkom terug. En dan sluiten we het af. Maar eerst even genieten van deze jongelui. Kijk eens even. Fantastisch. Goed gedaan. Om trots op te zijn. Oh, dit was team nummer 17. Oh, daar hebben we meester Frank. Meester Frank met de telefoon. Ja, kijk eens aan. Team nummer 17 op dreef. Team nummer 3 op dreef. Goed zo. Meester Frank, waar was u toch? De hele middag ben ik aan het roepen geweest. Alles goed gegaan? U was. Nou, compliment hoor voor de organisatie. Binnen de tijd, hè? Ruim binnen de tijd. Fantastisch gedaan. Goed zo. Ik ben trots op jullie allemaal. Ja, geweldig. Alle vrijwilligers, alle kinderen ontzettend bedankt. Nou, dan mogen jullie op je post velden. Dames en heren, een applaus voor deze speaker. Ik weet niet hoe die man heet, maar... Henk, die heeft het geweldig gedaan. Oh, ik word net ingefluisterd dat de teller nu in de buurt van de €16.000 staat. Tot volgend jaar of het jaar erop.